kapstok. Dus Martijn er helemaal niet. Ik snap er niks van, jongens. Misschien moeten we Martijn even roepen met z'n allen. 1, 2, 3. Martijn! Nou ja zeg. Nou waren wij samen op avontuur, Martijn en ik, want dat gaan we doen dit jaar, hè. We gaan op avontuur met Jezus. Ja, en nou is hij er niet. En we zouden iedere keer bij Kidspoort wat in de rugzak stoppen van wat we geleerd hebben. Maar zo wordt dat natuurlijk niks, hè. Nee. Juist, ik ga Martijn dus maar eens even zoeken. Ik ben zo weer terug. Zoals je ziet, sta ik dus bij een boot. Ja, Henk en ik waren met z'n tweeën op avontuur gegaan. En het prachtig mooi met waterlijke vissen. We hebben zulke grote vissen gevangen, jongen. Echt fantastisch was het. Maar ja, nou ben ik Henk dus kwijt. Ik kan hem nergens meer vinden. Hebben jullie hem toevallig gezien of... Nou ja zeg, ik kan hem nergens vinden hoor. Hebben jullie hem gezien? Bij een boot? Ja, dat kan kloppen, want Martijn en ik waren op avontuur bij een boot. En weet jullie waarom? Ja, want wij gaan dit jaar op avontuur met Jezus. En weet je wie er ook met Jezus op avontuur gingen? De discipelen. Ja, en een paar van die discipelen waren vissers. Dus op een dag zitten ze met z'n tweeën, Simon en Andreas, lekker te vissen. En ineens komt er iemand aanlopen. In de verte, daar. Hij komt dichterbij. En dan staat hij voor hun neus, hier. Hier, voor hun neus. Weet je wie dat is? Dat is Jezus. Wauw! En wat zegt Jezus tegen Simon en Andreas? Hij zegt, jongens, leg jullie netje neer en kom met mij mee. En weet je wat ze doen? Ze doen het ook nog. Nou, dus Martijn en ik dachten, wij willen wel eens weten hoe het is om een visser te zijn. Dus toen gingen we maar op avontuur met een boot. Hè? Vandaar die boot en het water. Maar goed, ik ga nu Martijn weer even zoeken, want zo kom ik er niet van. Ik ben zo weer terug, jongens. In de woestijn? Martijn in de woestijn? Was hij helemaal alleen? Was hij verdwaald? Arme
woestijn is hij helemaal alleen in de woestijn. Hé, maar luister eens, had hij de rugzak bij zich? Wat hebben we de vorige keer in de rugzak gestopt? De Bijbel, ja, de Bijbel. En wat doet de Bijbel als je op avontuur gaat met Jezus? Die wijst je de weg. Dus Martijn hoeft alleen maar in die Bijbel te kijken. Dan weet hij welke kant hij op moet, toch? Als jullie hem nou weer zien, willen jullie hem dat alsjeblieft dan vertellen? Gelukkig. Ik ga eens kijken of ik hem nog kan vinden, hoor, jongens. Oh, arme Martijn. Bedankt! Jongens, tot ziens! Hebben jullie hem gevonden? Hebben jullie hem verteld van de Bijbel? Was die niet meer verdwaald? Oh, wat een avontuur, jongens. En weet je wat Jezus ook nog zei tegen die stoere vissers? Hij zei, jongens, jullie mogen met mij meegaan, maar jullie mogen ook gewoon bij je gezin blijven wonen. Hè? En je mag ook gewoon visser blijven en je hobby's doen. Dus, dan moet je goed onthouden. Hè? Als je op avontuur gaat met Jezus, mag je gewoon thuis blijven wonen. Je mag gewoon naar school. Je mag gewoon op voetballen. Of op dansles. Alles is goed. Maar, je krijgt er iets extra's bij. Je weet dat de Heer Jezus dan altijd dichtbij je is. Nou, is dat een avontuur of niet? Zullen we dan nu maar deze visnet in onze rugzak stoppen, zodat we dit goed kunnen onthouden? Ik hoor jullie niet hoor. Hoor niks? Mooi, dan gaan we nu ons lied maar zingen. Ik denk dat Martijn misschien wel al in de buurt is, dus misschien moeten we nog even heel hard roepen. Dan gaan we. 1, 2. Nog één keer. Ja jongens, ik ben er. Eindelijk, ik ben weer thuis. Oh, wat een avontuur zeg. En dankzij jullie wist ik dat ik die Bijbel natuurlijk kon gebruiken om de weg weer naar huis terug te vinden. Top bedankt! Jongens, maar kan ik vanavond helaas niet bij Kids Point zijn, want ja, daar is het nu te laat voor. Maar ik heb wel een heel goed idee. Want ik ga het lied hier spelen en zingen. En jullie zingen het daar, samen met Henk. Nou, goed plan toch? Ja! Ik begin met ons eerste nieuwe couplet. We gingen samen vissen op de grote zee. Maar hij was Henkie weg en was ik alleen. Ik zocht hem aan vertrouwen toen ik de woestijn. Daarom kon ik vanavond niet bij Kids Point zijn. We gaan met z'n allen op avontuur. God wijst de weg en de Bijbel is het stuur. We kunnen nog verdwalen, want wij zijn nooit alleen. Bij Kids Point zijn er altijd leuke mensen. Weet je nog? Er is geen op vakantie.
mensen om me heen.